Is het leuk? Tja, Hendrik. Lieke, Jacobien en Jildau. Is dat leuk? Marije, Mathilde, Meerte en Mensentijen. Dit is Mensentijen. Nee. Ja. Dit is wel een mooi verschil. Hé, wacht, Sitaja. Kom zo bij die. Sanne. Sanne is alweer grut. Sjerkje. Sally. Rijntje. Sure. Die is van Dij. Uniek. Oh, een mechje. Uniek. Uniek. Dat ding is alleen maar weer aan eten. Nee.
Rijntje. Zo weer even naar Rijntje. Zie je? Hé. Just hem hoor. Hé, vind je dat leuk? Is dat leuk? Oh, kom eens. Kan je? Zit er door. Hey. Ja, die hebben naar Uniek. Uniek. Hey. Zo, baby. Sanne. Vind je het grappig? Ja. Waar zijn we nou heen? Welke was het nou? Deze? Hester? Hester. Ding op mijn vingers. Of Gaia? Hier is Gaia. Zie Gaia.